Bonjour, het is toch lekker vroeg. Dat betekent dat het nog niet zo warm is, want het wordt vandaag ook weer 34 graden. Maar we hebben wel droge periode, dus Sander is weer verder gegaan met het dak. Dus ik dacht van ja. Goedemorgen. In het vorige filmpje van de verbouwing hadden we verteld van, dat de muur was ingestort. Dat was wel een aardige tegenslag. Maar Sander is hier al verder gegaan met metselen. Heeft ook niet veel kunnen doen, omdat het zo vaak regende en ook heel koud was in het voorjaar. En van metselen moet het toch wel een beetje boven nul zijn. Maar 's nachts vroor het dan nog hard. En je kan 2 lagen tegelijk doen en dan moet je het eigenlijk weer laten drogen. Dus het moet wel 2 dagen droog zijn. Maar hij heeft toch wel iets substantieels al kunnen metselen. Kijk, hij is onder die balken. Is hij een soort pilaar aan het maken. Met betonijzer zo, versteviging. Daar ook. Daar ook een en daar op de hoek. Ook in het donker. En daartussen is hij dan, vult hij het dan op. En dan komt er weer puin in. Want het zijn 2... even kijken hoe ik hier makkelijk... Ja. Het zijn eigenlijk 2 muren waartussen puin is gestort. Dat heeft hij ook weer terug erin gegooid. Zand, dat ligt nu allemaal hier nog. Ja, het is gewoon een heel langzaam, gestaag proces. Erg afhankelijk van het weer. Hey Shakira. Ja. Ja, in de tussentijd heeft hij binnen ook wat kunnen doen met cement als het niet te koud was. Gaan we nu even naar kijken. En dat zijn deze blokken beton. Hier ook 1. En hier. Hier ook. Hier ook. En dat is, hier komen dan pilaren op om de balken te ondersteunen. Dat is wel nodig, want die zakken een beetje door. Dat moet eigenlijk door de hele schuur gebeuren. Maar wat het hier al belangrijk is, ook voor de muur, hebben we ze hier alvast gemaakt. Omdat het toch wel heel belangrijk is om het dak aan de voorkant van de schuur echt dicht te maken. Dus niet meer elk jaar een nieuw zeil erop te leggen, wat elke keer kapot gaat. Heeft Sander golfplaat op de kop getikt in de Van D. Dat is een soort van permanente oplossing, totdat we hier aan het dak toe komen. En dat was redelijk goedkoop, dus daar zijn we wel blij mee. En we hebben dus bitumen gekocht in Nederland. Dat zal ik ook even laten zien. Hier liggen aardig wat rollen bitumen. Hebben we in Nederland gehaald omdat het in Frankrijk hartstikke duur is. Komt waarschijnlijk omdat het hier weinig wordt gebruikt. Ik geloof in Nederland was het 35 euro of zo. Nou, hier betaal je soms wel. We hebben 1 keer meegemaakt dat was tijdens de lockdown. Toen hadden we een rolletje nodig. En dat konden we dan voor 250 euro kopen. Dat hebben we natuurlijk niet gedaan. Omdat we de steiger nodig hebben om voor de golfplaten en de bitumen op het dak te leggen. Op de plek waar aan de voorkant van de schuur waar ook dat muurtje is afgebroken. Hebben we toch besloten om nu het mooi weer is, vooral aan de voorkant aan de slag te gaan. Want ja, om bijvoorbeeld golfplaten op het dak te leggen, heb je niet echt mooi weer nodig. Want daaronder kan het gewoon waaien en dan wordt het wel weer droog. Maar hier niet. Hier moet het droog zijn. Want anders wordt al het bitumen en de isolatie nat. Dus Sander is weer doorgegaan waar hij vorig jaar is gestopt. Zit daaronder. Daar was al piepschuim, glasvol en dan OSB erop. Toen ging het regenen. Zeil eroverheen. En nu is het gewoon een tijdje mooi droog. Dus toch besloten om hier weer door te gaan. Kijk, daar zit al bitumen op. En daar liggen alweer de eerste piepschuimplaten.
Volgens het weerbericht zou het eerst 14 dagen mooi weer zijn. Wel heel warm. Vandaar dat we natuurlijk vroeg opstaan. Maar nu is het nog maar 5 dagen. Dus hopelijk kunnen we een aardig eindje opschieten. Ja, het weerbericht, er is momenteel weinig pijl op te trekken. Nou ja. We zien alweer hoe ver we komen. Het is in ieder geval mooi dat daar het dakraam daar. Dat kan er waarschijnlijk ook in. Dus dan komt het eerste glas in het huis. Nou, à plus!